Een ochtend thuis. Goedemorgen, sta alsjeblieft op. Oh, nog 5 minuten alsjeblieft. Echt niet, het is al 8 uur. Echt, ik ben erg moe. Je moet vandaag werken, weet je nog. Oh, klopt, dat was ik vergeten. Kom op slaapkop, ga douchen. Oké, ik sta nu op. Schiet alsjeblieft een beetje op. Ja, ik probeer sneller te zijn. Je was gisteravond heel laat wakker. Ja, ik keek lang op mijn mobiel. Dat merk je vanmorgen goed. Mijn hoofd voelt nog heel traag. Ik heb koffie voor je gezet. Je bent de beste, dank je. De koffie is nog echt heet. Perfect, dat heb ik vandaag nodig. Wat wil je eten als ontbijt? Ik wil graag pannenkoeken. Helaas hebben we geen melk meer. Oh nee, dat is echt jammer. Dan maken we eieren met brood. Eieren en toast zijn een goede oplossing. Ik kook nu de eieren. Ik maak ondertussen de toast. Samen gaat alles veel sneller. Ja, zo komen we op tijd. Wil je thee of koffie? Ik neem koffie zoals altijd. Waar is je mobiel vandaag trouwens? Misschien ligt hij op de bank. Daar heb ik hem niet gezien. Dan ligt hij misschien in de badkamer. Kijk eens op het aanrecht. Oh ja, daar heb ik hem gevonden. Je verliest je mobiel echt elke dag. Ja, dat gebeurt me helaas vaak. Je moet er beter op letten. Dat neem ik me elke ochtend voor. Vandaag vergat je ook bijna de sleutels. Zonder jou was ik vaak te laat. Het ontbijt is nu klaar. Dank je, ik heb grote honger. Eet snel, we moeten zo weg. Geef me nog 1 minuut alsjeblieft. Aan de ontbijttafel. Oh nee, ik heb de koffie gemorst. Oh jee, ben je nog te moe? Ja, mijn handen zijn vandaag traag. Geen probleem, dat kan gebeuren. Sorry, de tafel is helemaal nat. Ik haal snel een doek. Dank je, ik wilde dit niet. Maak je geen zorgen, het is maar koffie. Gelukkig ligt er niets op de grond. Ja, dat is fijn. Ik heb echt eerst mijn koffie nodig. Ga zitten en ontspan even. Dank je. Ik ben nog niet wakker. Wil je een nieuwe kop koffie? Ja, graag, maar nu houd ik hem goed vast. Hier is een nieuwe kop. Dank je, nu let ik op. Heb je slecht geslapen? Ja, ik lag lang wakker. Dacht je aan je werk? Ja, er zat veel in mijn hoofd. Dat ken ik maar al te goed. Gelukkig is er ontbijt. Wil je eerst eten of drinken? Ik neem eerst een slok koffie. Wil je toast of ei? Toast graag met boter. Zal ik ook een eitje maken? Ja, een zacht ei is fijn. Alsjeblieft, pas op, het is heet. Dank je, ik ben vandaag wat onhandig. Dat komt vast door de vroege ochtend. Ja, na het ontbijt gaat het beter. Wil je nog een tweede kop koffie? Nee, 1 is genoeg voor nu. Heb je vandaag veel te doen? Ja, ik heb enkele afspraken. Eet rustig, maar we moeten zo weg. Ja, ik schiet op. Gaat het nu beter met je? Ja, ik voel me nu wakkerder. Goed, laten we aan de dag beginnen. Bij de kledingkast? Oh nee, ik denk dat ik het verkeerde shirt aan heb. Wat is er? Ik wilde een zwart shirt, maar dit is donkerblauw. Dat zie je bijna niet, maar in het licht wel. Nu voel ik me een beetje ongemakkelijk. Maak je geen zorgen, donkerblauw staat je ook goed. Echt? Ik weet het niet zeker. Ja, de kleur past goed bij je broek. En hoe zit het met het jasje? De grijze jas past beter dan de bruine. Ik vind kleuren 's ochtends erg verwarrend. Dat merk ik. Je bent nog niet wakker. Ik draag ook 2 verschillende sokken. Oei, dat is echt gênant. Ze zijn allebei donker, ziet iemand dat? Misschien niet, maar ik zie het. Moet ik de sokken nog wisselen? Ja, beter nu dan later. Waar zijn de zwarte sokken? In het onderste vak links. Ah, gevonden. En het overhemd?
Wil je het witte of blauwe? Het witte, dat ziet er netter uit. Wit is goed, maar pas op bij het ontbijt. Ja, ik knoei vast weer vandaag. Trek het dan na het ontbijt aan. Goed idee. Welke schoenen wil je dragen? De zwarte schoenen. Die passen bij alles. Vind je dat de outfit nu goed is? Ja, nu ziet alles er netjes uit. Dank je. Zonder jou was ik verloren. Daar ben ik voor. Kleuren zijn echt niet mijn talent. Geen probleem, samen lukt het wel. In de badkamer. Oh nee, dit is echt gênant. Wat is er gebeurd? Ik heb tandpasta op mijn shirt gemorst. Oh je, net voor het werk. Ja, en het shirt was net schoon. Wacht even, ik pak een nat doekje. Dank je, ik ben vandaag zo onhandig. Blijf stil, dan gaat de vlek beter weg. Zie je het nog? Een beetje, maar het wordt lichter. Dit gebeurt me altijd in de badkamer. Misschien ben je nog te moe. Ja, ik was nog niet wakker tijdens het poetsen. Heb je je gezicht al gewassen? Nee, dat wilde ik net doen. Let dan nu extra goed op. Ja, ik probeer het. Is het water te koud of te warm? Het is een beetje te koud. Draai de kraan dan iets naar links. Ah ja, nu is het beter. Heb je je handdoek klaar? Nee, ik vind het niet. Het hangt achter de deur. Oh, klopt, daar is het. Poets je hier elke ochtend je tanden? Ja, elke ochtend, ook als ik moe ben. Gebruik je een elektrische of gewone borstel? Een elektrische tandenborstel. Dan spat het soms meer. Ja, dat merkte ik net. Ben je nu klaar in de badkamer? Ja, bijna klaar. Dan kunnen we zo gaan. Goed, hopelijk gaat er niets meer mis. De ochtend is bijna voorbij. Dank je voor je hulp in de badkamer. Graag gedaan. Paraplu vergeten. Oh nee, het regent echt hard. Ja, en je bent je paraplu vergeten. Dit is echt gênant. Heb je net niet uit het raam gekeken? Jawel, maar ik dacht er niet aan. Nu ben je al helemaal nat. Ja, mijn jas is doorweekt. Wil je even teruggaan om de paraplu te halen? Nee, daarvoor is het nu te laat. Heb je dan tenminste een capuchon? Ja, maar die helpt niet veel. Ga dan dichter onder het afdak staan. Goed idee. Hier is het wat droger. Volgende keer leg je de paraplu beter naast de deur. Ja, dat neem ik me elke keer voor. Zal ik je mijn paraplu geven? Nee, dan word je nat. We kunnen hem delen. Oké, dan gaan we dichter bij elkaar staan. Pas op dat er geen plas is. Te laat. Ik ben er al in gestapt. Nu zijn je schoenen ook nat. Vandaag gaat echt alles mis. Denk positief. Het is maar water. Klopt, je wordt wel weer droog. Kom, we lopen snel door. Ja, voordat het nog harder gaat regenen. Volgende keer maken we een regenchecklist. Ja, paraplu bovenaan de lijst. Dan lachen we er later om. Ja, het is nu al bijna grappig. Verkeerde bus genomen. Oh nee, ik denk dat dit de verkeerde bus is. Hoe bedoel je dat? De haltes zien er heel anders uit dan normaal. Heb je naar het busnummer gekeken? Nee, ik ben gewoon ingestapt. Welke nummer heeft deze bus? Dit is bus 35, maar ik moet bus 43 hebben. Dan rijden we nu de verkeerde kant op. Ja, dit is nu erg gênant. Geen zorgen, dat gebeurt veel mensen. Weet je waar we nu kunnen uitstappen? Ja, bij de volgende halte. Kunnen we daar overstappen? Ja, daar rijdt ook de juiste bus. Hopelijk komen we toch op tijd aan. Misschien een paar minuten later. Dat is vervelend, ik was vandaag goed voorbereid. Behalve op de bus. Precies. Kijk, daar is al de volgende halte. Goed, dan stappen we zo uit. Daarna gaan we gewoon naar de andere kant. Dank je, zonder jou was ik nu verloren.
Geen probleem. Volgende keer let ik beter op. Ja, vooral 's ochtends. Dan ben ik nog niet helemaal wakker. Dat merk je. Nu lachen we er tenminste om. Precies. Een slechte start betekent geen slechte dag. Telefoonbatterij leeg. Oh nee, mijn telefoon is net uitgevallen. Echt nu? Net buiten? Ja, de batterij is helemaal leeg. Heb je hem vanmorgen niet opgeladen? Nee, ik ben het vergeten. Dat is nu lastig. Ja, ik heb de telefoon voor de route nodig. Heb je hem nodig voor navigatie? Ja, en voor berichten. Heb je een oplaadkabel bij je? Nee, helaas niet. Misschien kunnen we ergens opladen. Waar dan? In het café daar. Goed idee. Of ik maak even een hotspot. Dat helpt maar kort. Klopt. Zonder batterij werkt niks. Ik voel me nu een beetje verloren. Geen zorgen, we vinden een oplossing. Ken je de weg ook zonder telefoon? Ja, ongeveer weet ik de weg. Dan volg ik jou. Loop gewoon met me mee. Volgende keer laat ik mijn telefoon beter op. Of neem je een powerbank mee. Ja, dat zou slim zijn. Kom, we gaan eerst naar het café. Dank je, dat redt me nu. Geen probleem. Nu merk ik hoe belangrijk een telefoon is. Ja, maar zonder red je je ook. Klopt, met hulp lukt alles. In het restaurant? Sorry, ik deed iets stoms. Wat is er gebeurd? Ik deed zout in mijn koffie, niet suiker. Oh nee, dat smaakt vast slecht. Ja, ik merkte het meteen. Waarom keek je niet beter? De potjes zien hier precies hetzelfde uit. Dat is echt pech. Nu weet ik niet of ik hem nog drink. Bestel liever een nieuwe. Denk je dat dat mag? Ja, zoiets gebeurt hier vaker. Ik vraag zo de ober. Zeg gewoon eerlijk wat er gebeurde. Sorry, kunnen we een nieuwe koffie krijgen? Wat is de reden? Ik deed per ongeluk zout erin. Geen probleem, ik breng een nieuwe. Heel erg bedankt. Wil je dit keer suiker of niets? Liever niets, ik durf nu niet. Goede keuze. Hopelijk gaat er niets meer mis vandaag. De dag is nog lang. We hebben nu iets om te lachen. Ja, gekke momenten onthoud je. Maar ze maken het leven leuker. Precies.